Spos Met Duf. Duf wordt jeder dag maar een beetje zo aller. Te langzaam is hij aangeworden. Dat wanneer hij aller wordt, zijn er drie dingen wat er gaan. Het eerste is den gedächtnis. En de tweede en derde, dat heeft hij al vergeten. Nu heeft Duf zich met de baas op een reis gegeven. Hij maakt het met einmal, dat du op zet wer, wo du nicht reden kann. Dann zit hij dan, wo du ein Blingermann nennen kommt. Der Blingermann buchst diesen an, wo du nicht reden kann, dat hij soll wieder gehen. Hij will sich de Duld zaten. Tribbelig genug. Deshalb kann ihm dort nicht sein, dat hij nicht wat wieder gehen. En der Blingermann kann dort nicht sein, dat hij nicht wieder geht.